3MMC. Dat heb ik nog wel eens voorbij zien komen. Ik weet niet wat precies allemaal valt onder designer drugs, maar je hebt natuurlijk 3MMC en dat soort nieuwe bedoelingen. Steeds vaker zorgt het gebruik van designer drugs voor gezondheidsklachten, tot vergiftiging aan toe. Toch zijn deze middelen online legaal net zo makkelijk te koop als een Hello Kitty dagboek. Heb je het zelf ook wel eens gebruikt? Ik heb het één keertje per ongeluk gebruikt, omdat ik toen dacht dat het MDMA was. Nou, ik vond het helemaal niks, eerlijk gezegd. Wat gebeurde er dan? Nou, je krijgt er een ontzettend heftige dip van. Dus nee, voor mij nooit meer. Ik heb zelfs mijn dochter, toen ze 17, 18 werd, heb ik haar eerst ecstasy'tje gegeven. Kijk. Want ik denk, ik stond 30 jaar portier, dus ik denk van, laatste, ik kan het beter zelf geven dan straks met 20 apies.